Goedemorgen. Het is zaterdagochtend en ik ben even een kleine wandeling aan het maken. Want het is zo lekker. Het is al een stuk kouder. Het vriest nog niet. Althans, het vroor natuurlijk. We hebben sneeuw gehad en nu is het allemaal weer lekker groen. Maar wel lekker fris. En ik hou er wel van. En de omgeving is weer prachtig. Daar doe ik het voor. Waar ik naartoe loop is een klein, eigenlijk een pad van de Ostkustleeden. Ostkustleeden is een wandelroute die door de Oskarshamn Commune loopt. En die wandelroute is in het totaal 160 kilometer. Dus een flinke wandeling. En om de ongeveer 20 kilometer staat er een klein huisje. Daar kan je overnachten tegen een kleine bijdrage van, ik geloof, 50 kronen. Ik weet niet of dat bedrag nog steeds hetzelfde is, maar dat is dan 50 kronen, zeg maar ongeveer 5 euro per persoon. Vaak zijn dat huisjes waar, als je een beetje mazzel hebt, zit er stromend water in. Vaak moet je gewoon buiten water uit de put halen. Er zit meestal in huis wel een kacheltje, een open haard of een veetspies waar je op kan koken. En anders is het de bedoeling dat je buiten kookt. En de route staat dus aangegeven met deze paaltjes. Het zijn allemaal kleine gele paaltjes. Hier staat hij wat duidelijker aangegeven, staat er net iets meer bij. Mocht je in het bos lopen, dan staan er gewoon houten paaltjes waarvan er een gedeelte is geel geverfd. Of ze hebben een klein stukje van de boom geel geverfd. In ieder geval om aan te geven van dat dat de wandelroute is. En dit is een van de routes die dus dwars door het bos gaat. Ik ben hier nog niet eerder in geweest, dus ik wil hier heel graag gaan kijken. Ik ga niet de hele route lopen. Dat is voor mij op dit moment even te lang, maar ik ben wel benieuwd hoe dit stukje eruit ziet. Zo grappig, dat is wat ze hier in Zweden vaak doen. Als iemand een dak gaat vernieuwen en er komen dus allerlei dakpannen vanaf, dan zijn de boeren er vaak heel happig op om dat van je mee te nemen. Want daarmee kunnen ze namelijk bepaalde plekken opvullen. En dat hebben ze hier dus ook gedaan. Ze hebben gewoon de weg opgevuld. Waarschijnlijk is die een beetje drassig geweest. Moeilijk begaanbaar. En dan vullen ze hem op met de oude dakpannen. Zo'n route dus, zoals Ostkustleeden. Ik denk dat je dat wel begrijpt. Is niet rolstoel toegankelijk. Het is echt een route die dwars door het bos gaat. En soms kan het wel zijn dat je een beetje moet klimmen en klauteren. En je moet goed te been zijn en goede schoenen dragen. Want zoals je al begrijpt, deze dakpannen die op de grond liggen, dat ligt allemaal niet helemaal gelijk. Dus iets om je enkels te ondersteunen is wel heel erg fijn. En wat ik trouwens ook wel vaak begrepen heb van mensen die de route hebben gelopen, is dat het soms een beetje verwarrend is welke kant je op moet. Ik heb hier op de boom staat heel leuk een gele streep. Nou loopt er een heel breed pad die kant op. En ik zie een heel klein pad deze kant op lopen. Wat er een beetje uitziet als een hertenpaadje. Maar ik vind hem wel vrij gemaakt. Dus ik vermoed dat dit de juiste route is. Dus ik ga dit pad inlopen en hopelijk loop ik goed. Ja, hier is ook weer een gele streep. En hier, ik zie al meerdere gele strepen hier. Dus dan weet ik zeker dat ik goed zit. Wat lief, ze hebben wel gewoon een klein bruggetje aangelegd. Komt niet te springen.
Maar blijkbaar ben ik dus nu op de weg naar Ekken. En dan is het nog een klein stukje naar links. Dan kom ik in Karsdorp. En van daaruit is het de Greffelweg weer terug naar huis wandelen. Eerlijk gezegd hoop ik dat Richard dan klaar is in de stad. En dat hij tegen die tijd al mijn kant op komt rijden. Dan kan ik lekker met hem terugrijden. Ik merk namelijk dat sinds dat wij de paarden hebben verkocht, dat ik op een... Ja, ik ben wel bezig en zo buiten. Maar aan mijn lijf kan ik merken dat mijn benen bijvoorbeeld minder sterk worden. Daarmee mijn rugspieren ook. En dat het echt wel nodig is om dat weer een beetje meer te trainen. Nou kan ik wel wat oefeningetjes binnen doen. En heel af en toe doe ik dat ook. Maar het lekkerste is gewoon om naar buiten te gaan en wat meer te wandelen. En ja, dan gebeurt dat eigenlijk allemaal vanzelf. Terwijl ik ondertussen gewoon van de omgeving kan genieten. Vorige week heb ik nog wat opgenomen. Ik twijfelde eerst of ik dat wel met jullie ging delen. Maar ik merk dat ik het toch wel super interessant vind. En het is gewoon een heel interessant onderwerp. En het gaat over het jagen hier in Zweden. En over het wel of niet eten van het vlees daarvan. Wat ik daar eigenlijk van vind. En ja, dus... Dit is even een kleine flashback terug naar vorige week. Waarin ik daar wat meer over deel met jullie. Dat zijn de jagers. Ik zit precies vlak voor het hek. Het bos in. Waar de jagers dus kunnen zijn. Dus geen last van mannen met geweren. Ik heb er zelf nog wel eens aan zitten denken om een jagerscursus te doen. Ik weet helemaal niet hoe dat werkt. Ik heb er nog helemaal niet in verdiept hoe dat precies zit. Maar het lijkt me wel interessant. Ik heb vroeger namelijk een van mijn verleden, wat een hele hoop mensen niet weten eigenlijk. Ik heb vroeger geschoten op een schietvereniging. En aangestoken eigenlijk met het virus door mijn vader. Want die deed dat eigenlijk al langer. En... mijn vader is altijd wel gek geweest op het hele western gebeuren. Dus hij schoot niet met moderne wapens, maar alleen met de oude wapens. En dan schiet je met zwart kruid. Zwart kruid is dus een kruid waarmee je dus kan schieten. Wat ook een veel hardere knal geeft dan het nitro waar ze dan nu mee schieten. Althans toen, ik weet niet of het inmiddels nog steeds nitro is, maar... Ik ben er al een hele tijd uit. Maar het zwart kruid was wel heel erg leuk. En ik moet zeggen dat ik vrij goed in was in het schieten. En ik ben zelfs ook een tijdje vegetariër geweest. Zou je nou niet meer denken, aangezien wij nu dus gewoon wild eten. Maar voor mij was dat een hele bewuste keuze. Omdat ik niet het vlees wilde eten wat uit de vleesindustrie komt. Omdat ze gewoon heel slecht met de dieren omgaan. Over het algemeen. Dus dat zullen ze niet allemaal doen, maar over het algemeen. En zeker als je vlees uit de supermarkt haalt. En ik zei altijd, ik ben de eerste dat als ik moet overleven die een konijn schiet of wat dan ook. Ik zou nooit zomaar een dier doden. Maar voor voedsel vind ik dat wel anders. En dat zal niet iedereen met me eens zijn. En dat hoeft ook helemaal niet. Maar ik denk dat als je er dan toch voor kiest om vlees te eten, dat het belangrijk is dat je bewuste keuze maakt. En dat je kiest voor een vlees van een dier die en gezond heeft gegeten. Nou, een dier die in het wild loopt, die eet alleen maar dingen uit de natuur. Dus
ja, gezonder dan dat kan denk ik niet. En dan ook nog een keer een goede leefomstandigheid heb gehad. En ja, wat wil je nog meer dan gewoon lekker de hele dag, of eigenlijk je hele leven, gewoon in het bos rondlopen. Als het gaat om het slachten, dat geeft natuurlijk voor een hele hoop dieren een hele hoop stress. En dieren in het wild, ja, ze zijn lekker aan het grazen of wat ze ook aan het doen zijn. En dan is het in één keer afgelopen. Dus van vrolijk rondhuppelen, ja. Ik weet dat een hele hoop mensen dat echt niet leuk vinden. En ik zou ook nooit voor sport of zo dat soort dingen doen. Of, nou, ik keur dat ook niet goed. Dat mensen gewoon voor de lol, voor een trofee zeg maar, een dier schieten om lekker aan de muur te hangen. Maar voor voedsel vind ik dat heel anders. Maar afijn, ander onderwerp. Ik merk dat dit wel een wat lastiger onderwerp is, zeg maar. Natuurlijk heb ik mijn eigen mening en zo over een hele hoop dingen. Maar ik deel niet altijd alles zomaar hier. Omdat er een hele hoop mensen zijn en een hele hoop andere zienswijzes en een hele hoop andere meningen. En ik heb respect voor iedereen zijn mening en voor iedereen zijn keuze. Ja, maar ja. Ik wil ook niet allerlei discussies uitlokken, zeg maar. Dus, maar ik heb wel mijn eigen zienswijze erop. Uiteraard, logisch. Om heel even terug te komen op het jagen. Ik weet niet of ik het zou kunnen hoor. Om zelf een dier te schieten. Dat is misschien ook al een beetje dubbel. Misschien moet je helemaal geen dieren eten als je ze zelf niet eens durft dood te maken. Maar ja, dat is weer een hele andere discussie. Maar dat zijn wel eens van die, ik denk als je echt moet overleven en je hebt niks anders te eten, dan ga je ook hele andere keuzes maken natuurlijk. Dus ik weet ook niet of ik dat zou kunnen. En het is gewoon een gedachte waar ik mee speel. Ik weet ook niet of ik dat überhaupt zou gaan doen of zou willen op dat moment. Maar ik vind het wel interessant. Sowieso als je die cursussen doet, iedereen die hier gaat jagen, die moet dus een cursus gedaan hebben. En volgens mij zit het hem niet alleen maar in schieten. Ik weet helemaal niet wat de cursus inhoudt hoor. Wat ik wel een beetje van vernomen heb, is dat je ook gaat leren over de dieren zelf. Want het is niet dat ze zomaar hier dieren mogen gaan neerschieten. Het is allemaal heel erg gereguleerd. Sowieso in bepaalde periodes. Maar ook ja, welk dier ze wel en niet mogen schieten. En dan bedoel ik niet alleen maar welk soort dier. Maar ook, ja, is het een mannetje, is het een vrouwtje. Er zijn periodes dat ze alleen maar bokjes, de hertenbokjes bijvoorbeeld, mogen schieten. Omdat er op dat moment dan zwangere vrouwtjes kunnen rondlopen. Of mama's met kleintjes. En die wil je natuurlijk niet gaan schieten. Maar dat soort dingen leer je dan ook. Over hun leefomgeving. Ja, je gaat je eigenlijk gewoon wat verder verdiepen. In de dieren hier in het Zweedse bos. Dus dat is best wel interessant. Los van het feit dat je dan uiteindelijk zelf mag gaan jagen. Maar ik denk dat het gewoon een hele interessante cursus is. Nou, dan gaan we een beetje buiten adem. Ondertussen wacht ik eventjes op vlinder. Vorige week zijn we naar de slager geweest. En Richard had daar al een keertje eerder vlees gehaald. En toen was de ruimte gewoon leeg. Maar nu hadden ze net het weekend daarvoor gejaagd. En ik ging mee. En hij was op dat moment was hij dus bezig met... ja, het is niet echt slachten, maar het is een slager. Ze zijn natuurlijk al geschoten, de dieren. Dus ze zijn al dood. Maar hij is er dan wel aan het uitbenen. En dan kom je daar dus. En dan hangen daar in één keer alle dieren op hun kop aan een haak. Van boven naar beneden, opengesneden. En dat is dan toch wel eventjes slikken hoor. Ook al ja, hebben wij ervoor gekozen om het wel te eten, vind ik het wel lastig. Vlinder kwam er al aan, dus ik ben maar gelijk gaan rijden.
Ja, dus dan is het best wel even slikken als je daar al die dieren zo op hun kop ziet hangen, levenloos. Ik vond het wel heel erg confronterend. Maar tegelijkertijd maakt het je wel heel erg bewust van wat je eet. Het is zo anders dan gewoon naar de supermarkt gaan en dan een kilo gehakt te halen. Je ziet helemaal niks meer terug van het dier natuurlijk. En ja, voor degenen die het niet willen horen, doe heel even je oren dicht. Want wij kwamen daar aan en buiten lagen eigenlijk al de ingewanden op de grond. Hij was net bezig met de huiden waar dan de kop nog aan zat in zijn truck, in zijn auto, zijn pick-up truck te gooien. Er lagen eenden in. Het was even een beetje bizar toch ook wel. Confronterend, maar tegelijkertijd ook wel weer heel goed. Om bewust te worden van, wat eet ik nou eigenlijk? Het heeft in ieder geval niet voor gezorgd dat ik het niet meer wil eten. Want ik weet dat ze gewoon een heel goed leven hebben gehad, deze dieren. En ja, het is sneu dat ze dan doodgaan voor ons voedsel. Ja. Maar ja, het is zoals het is. Ja. Ja, hetzelfde als dat jij muisjes vangt. Dat is ook zielig. Maar ja, ook dat hoort bij de natuur, denk ik. En nou gaan we naar binnen, want het regent. En ik ga binnen bezig met mijn klei vandaag. Yay! Pizza simpel.
Zo, we hadden weer een klein beetje sneeuw gehad. En dan verandert ons leven hier in Winterwonderland. Het blijft magisch. Vandaag was het de lucht een beetje rozig en mistig. En ja, prachtig gewoon. Ik ga gelijk weer even gedag zeggen. Super leuk dat je er weer bij was. Voor mijn gevoel was het even een hele andere video dan normaal gesproken. Veel over de wandeling en natuurlijk over het jagen. En ja, ik ben heel benieuwd wat je ervan vond. Je kan je mening, je comments eventjes hier onder de video achterlaten. En ik zal ze, ik beloof, altijd beantwoorden. Maar wees lief. Want ik vond het toch best wel spannend om dit onderwerp met jullie te bespreken. Terwijl het wel heel gangbaar is hier in Zweden. Maar ja, ik ben heel benieuwd wat je ervan vond dus. Heel graag tot de volgende keer weer. Hey dan!